Het is vandaag Veuletjesdag op de paardenmakerij in Oostburg. Vlak zo zijn, dan kan het. Wat is er vandaag allemaal te doen? Nou, je kan met de paard en wagen mee rijden, paardrijden. Er is natuurlijk een hele interessante rondleiding over de paardenmelkerij. Ook zoals je hier op de achtergrond ziet is er een hoefsmid aan de gang die de hoeven zit te beslaan van onze paarden. Dus ja, verder is het natuurlijk gezelligheid en de pasgeboren veuletjes te bekijken. Dus. En doen jullie nog iets speciaals met de pasgeboren veuletjes? Ja, we laten ze zien en tijdens de melkerij komen ze eigenlijk bij de moeder. En bij de moeder de jaagt ze later weer weg, dus dat is ook heel interessant om te zien. En de kindjes kunnen erbij gaan staan om te knuffelen, dus dat is ook natuurlijk hartstikke leuk. En doen jullie dit vaker? Ja, we hebben eigenlijk in juni en juni een paar open dagen. Juli, augustus hebben we ook een oogstdemonstratie en nog meer open dagen. Dan zie je eigenlijk de veulens weer opnieuw te bekijken en dan, ja, dat is eigenlijk altijd zo. Dus. Wat zijn jullie hier precies aan het doen? Sieraden aan het maken van paardenhaar. En hoe doen jullie dat precies? Ja, dat is heel lastig hoor. Het is echt een priegelwerkje en ze gaan alle kanten op. Maar met klemmetjes en ringetjes dan maak je sieraden zoals armbandjes, kettingen, oorbellen. Heel veel sleutelhangers worden er verkocht. Dus gaat hartstikke goed. Wat heb je allemaal al gedaan hier vandaag? Ik heb paarden geworsteld, in de huifkar gereden en dan gaan we straks ook pannenkoeken eten. En hoe vind je het hier zo? Ja, heel leuk.